hele goede morgen. Het is tijd voor Horse Vent. En Jenna staat er bovenop. Hi. Het is echt super mistig. Ik ga even snel waarden buiten zetten. En dan kunnen we naar Horse Vent. Het is gelukkig helemaal niet warm. Horse Vent begint dus nu. Is al begonnen. Het is 8:15. En dan kan ik jullie eens uitleggen. Het is gewoon mistig. Het is gewoon koud. Ik heb gewoon kippenvel. Dus het is gewoon super goed te doen. Jen, heb je er zin in? Hoe? Hoe? Heel veel. Oké. Okay. Zullen wij heel snel de paarden gaan buiten zetten, zodat ze, dat we kunnen gaan? Ja. Oké, okay, let's go. Woep. Hebben de kat dan al eten gehad? Weet ik niet. Ik ga even kijken. Hoes, hoes. Nou, mijn haar is helemaal uitgezakt. Ik had het helemaal gekruld. Helemaal leuk gedaan. Zie je bijna niks meer van. Het is super mistig namelijk. Alle paardjes staan lekker buiten. Die kunnen lekker genieten dat het nog niet zo warm is. Het is ook echt helemaal niet warm. Ik heb gewoon kippenvel hier. Jenna heeft zelfs de jas nog aan. Dus het is echt super goed te doen nog. Okay. Flash gaat in één keer rennen. Oh, Santos ook. We zijn even de waterbakken nog aan het vullen en dan kunnen we gaan. We zijn eigenlijk echt veel te laat. Dus we moeten eigenlijk gaan. Dus ik zie jullie zo weer op Horseplay. Dit voelt heel, heel oud en vertrouwd eigenlijk. Hallo. Waar staan we nu? 1, 2, tadaa. Daar is hij. Kijk hem shinen, jongens. Hij shint ook. Ben je trots? Ja, ik bedoel. Heel goed. Hier, jouw camera. Hey, toppers. Hi. Hey. Hoe gaat het? Het wordt langzaam aan. Oh ja, kom maar. Kom maar, kom maar. Zijn we. Hoe kan je paard het is het is zo warm. Je hebt nog zwart aan. Dat staan. Morgen ook. Ja, echt benieuwd. Ja, klopt. Ik ben zo benieuwd voor Dreamy. Echt heel erg benieuwd. Ja, morgen is het zover. Ja, ze in deze vlog kijken ze allemaal weer voor mij. Maar dus ik hoop dat... Maar het is heel vroeg ook. Ja. Maar als jullie deze vlog kijken, hebben jullie Dreamy gezien op Horse Vent? Want jullie kunnen dat beantwoorden. Ja, klopt. Hey, kijk, zien we daar. Hallo. Dat is echt die mooie... Leuk. We komen iedereen tegen hier. Ja, klopt. Het is heel erg druk. Het is echt niet. Ja, Megan is achter ons een show aan het geven. Echt vet leuk. Echt leuk, hè? Ja, heel erg. Het is echt heel erg gezellig en zo. Heel erg veel fans. Ja, heel veel paardjes. Heel veel paardjes. En het is echt super goed geregeld bij Hitte. Ja, dat wel, ja. Voor de paarden helemaal. Ik was net in de stallen. Oh, die fans en zo. Maar in de stallen, het is gewoon koud daar. Hun hebben het beter dan ons eigenlijk. Hun hebben het veel beter dan ons. Ja, ik ben helemaal blij voor de paarden. Ja, ik ook. Maar mijn show is lekker om 9:00 dus. En ze komen om 6:30 aan. Dus mijn wekker gaat om heel veel. Nee! Dus, hoe was je show? Ik denk wel goed. Ik heb een stukje gekeken. Ja. En terwijl iedereen is met mijn foto, dus dan kon ik niet meer kijken. Zij ging wel goed. Ja, ik zag wel stukjes. Ze hadden heel veel energie, had ik niet verwacht. Diablo die ging gewoon rennen, bokken, gek doen. Ja, maar goed zo. Dus veel energie had ik niet verwacht. Nee, maar het is ook wel, het is wel heet, maar het is wel... De ponies hadden meer energie als mij en ook een betere conditie, maar dat zie je wel. Het veet op een bowl in. Wij gaan wat drinken, of niet? Waardoor je ook eten. Wij gaan lunchen. Ik denk dat ik even ga lunchen, maar dan hebben we net geluncht. Hebben ze lekker eten? Ik heb gewoon een lekker sausage broodje gegeten. Oké, ik ga nu eten. Ja. Lekker in de Fenty Lot. Lekker! We staan nu in de stallen. En binnen is het cool, maar ik sta nu in de brandende zon. Dat werkt niet. Kijk eens even, die kwamen net gezellig op de foto. Maar hebben jullie een leuke dag? Ja, heel leuk. Wat was het leukst? Ik denk, ja, alle shows. En de winkeltjes waren ook wel leuk. Ja? Alles was heel leuk. Ja. Ik vond het leuk jullie te ontmoeten. Ja, ik vond het heel leuk.
Wij zijn weer op stal. Klaar voor vandaag. Nee, we zijn het wel een beetje beu eigenlijk. Ja. Maar het was natuurlijk een verkorte versie. Dus we, om 4 uur gingen we ongeveer rijden naar huis. Toen was het even een beetje stil aan het verkeer. Maar het viel eigenlijk wel mee. En we hebben nu lekker de paardjes even wat extra kuil gegeven. De waterbakken opnieuw gevuld. Maar die hadden ze eigenlijk, sommigen hadden zelfs nog. Er was er maar eentje die eigenlijk alles een beetje op had waar nog een bodempje in zat. Dus ze hebben eigenlijk de hele dag genoeg gehad, gelukkig. Ze staan hier natuurlijk lekker in de schaduw, dus dat is wel heel erg fijn. Lekker genoeg water, genoeg hooi. Sommigen hadden zelfs nog hooi, zoals Fiskal. Dus we hebben ze nu lekker hooi en kuil gegeven. En dan gaan we vanavond weer terug om te oefenen voor de show. Ja. Voor morgen met Trimi en Santos. Dus die gaan even aan het werk. Gaan we alles inladen en alles doen en... En dan zit de vlog er alweer op, want het was echt gewoon een recap van dag 1. En dan morgen komt dan de echte vlog, gaan we dan echt filmen. Ja. En voor jullie is dat dan weer bij de volgende video. Dan komt de echte Horse Event vlog, aangezien we ook zo moeten doen. Dan geef ik gewoon de hele dag de camera uit handen en dan heb ik eigenlijk vandaag ook wel een beetje gedaan. Maar dan is het echt gewoon succes iedereen. En dan mag iedereen met de camera vloggen, jij vloggen. Iedereen mag dan met de camera rondlopen en we maken er dan een leuke video van. Dus in ieder geval dat is wel de planning. En ik zie jullie zo meteen weer op stal. Wij gaan nu even naar huis. Heel even bijkomen van het leven. Ja. Doei.